Becjewolf en Archideke, Monaldi en Sorti, Nicky Friends, allemaal schrijversduo's. Maar in Zeeuws-Vlaanderen komt er een boekje uit, niet geschreven door één schrijver, niet geschreven door twee schrijvers, maar liefst door 9 schrijvers. Het boekje Adel en Achterdocht. Ik zit in gesprek met Joyce en Johan, 2 van de schrijvers. Jullie zijn lid van een schrijverscollectief, Apropos. Joyce, wie zijn Apropos? Apropos, dat is een proza-poëziegroep. En die heb ik opgericht 2 oktober 2021. Wij komen maandelijks bij elkaar. Het is een schrijverscollectief, mensen die ontwikkelen hun schrijftalenten op wat voor gebied dan ook. Ja. En bespreken dat met elkaar. Ja. Zo moet ik het... Ja, we geven elkaar feedback, want daar gaat het natuurlijk om. Het is heel leuk als je thuis schrijft, maar je krijgt nooit commentaar erop. Dan kun je het ook nooit precies ontdekken wat nou jouw valkuil is. Of wat je sterke punten zijn, je minder sterke punten. En juist als je dat met anderen doet, die kunnen die feedback geven, die kunnen jou tips geven hoe je je schrijven kunt versterken. En bij feedback moet ik bijvoorbeeld denken als je een gedicht schrijft aan een bepaalde cadans of een bepaald ritme of bepaalde rijmvormen. Dat kan. En bij proza moet je denken bijvoorbeeld aan van hoe duidelijk is het wat de schrijver bedoelt. Begrijpt de lezer het plan erachter? Of kloppen dus de volgorde? Dat soort zaken. Ja. We gaan even naar het boek zelf. Adel en Achterdocht. Johan, hoe is dit idee ontstaan? Nou, ik weet niet. Ik denk dat jij het idee had, hè? Oké, we gaan terug naar Joyce. Nou, nee, maar... Ja. Kijk, je zoekt altijd naar nieuwe activiteiten in zo'n groepje. En het idee om samen een verhaal te schrijven, waarbij om zijn beurt iemand een stuk toevoegt, dat sloeg aan, dat hebben we gedaan. En je denkt dan niet, tenminste ik dacht niet van er komt een goed geheel uit, want je denkt het zijn allemaal losse stukken en we hadden niks gepland van dit is de plot en zo moet het aflopen. En het allermoeilijkst bij dit soort misdaadverhalen is natuurlijk uiteindelijk de ontknoping van wat zit erachter, hoe is het gelopen. Maar even terug naar de schrijvers. Het zijn dus al die verschillende schrijvers. De een schrijft gedichten, de ander, een van de schrijvers schrijft haikus, als ik het goed heb. Een ander schrijft stukjes proza. Al die schrijvers die hebben samen één verhaal. Ik heb het al mogen lezen. Mij valt op dat het niet allemaal verschillende stijlen zijn. Het is best wel een vloeiend geheel geworden. Nou, dat is wat meeviel. Dat er toch één verhaal... Er is wel enige redactie achteraf geweest. Maar op een of andere manier hebben we toch een beetje dezelfde toon gevonden. Ja. En voor mij een compleet positieve verrassing. Dat het toch echt één mooi verhaal is geworden. Ja. En toen pas kwam ook het besluit van, we kunnen dit best als boekje uitgeven en ermee naar buiten treden. Dat was niet eens van meet af aan het plan. Hè? Nee, maar in eerste instantie hadden we ook bedacht dat het op de radio kon komen of in de krant als een soort feuilleton. Maar dat is niet zo haalbaar. En er is een misdaad gepleegd, een moord zelfs, als ik die tip van de sluier mag oplichten. Ja. En al die verschillende personages geven hun visie op de dood van... Ja, die geven hun idee van wat er gebeurd zou zijn en geven hier en daar ook wat informatie. Maar of die informatie nou correct is en niet erg gekleurd, dat is altijd nog de vraag. De sfeer van het boekje. Het speelt zich af in een verarmde adellijke familie. Ergens in
Ja, 1900. 18, eind 18e eeuw, zo 1800. Wat voor sfeer. Toen ik het las, had ik een beetje een beeld van bepaalde verhalen van Agatha Christie. Ja, nou daar ben ik ook fan van. Dat kan best kloppen. Dus dat kan best wel eens kloppen. Ja. Ik ben gek op die periode rond 1900. Ik vind het een hele fascinerende tijd eigenlijk. Dus ja. Ja, en verarmde adel is natuurlijk een prachtig decor. Ja. Dus mensen die dat chiquer gewend zijn, maar het wordt toch minder. Dat creëert een soort dynamiek die goed is voor een verhaal. En het decor, het komt in het verhaal zelf niet voor, maar het decor is ook een huis dat tot een paar jaar terug ook echt bestond, wat heel erg verarmd was. Ja, ja. Ja, het huis is verdwenen omdat het niet meer betaalbaar was. Dus het past bij verarmde adel en verarmde mensen. Ja. Maar om het proces van het gezamenlijk schrijven te schetsen, in het hoofdstuk wat ik schreef, heb ik het allemaal in Zuid-Holland gepositioneerd. En daar gebeurt het dus. Het was niet van tevoren gezegd van nou, het is bij IJsendijk of het is daar. En naarmate het verhaal vordert, vult het zich in. Ja. Ja. Nou ja, waar het zich afspeelt is in het verhaal ook niet zo belangrijk natuurlijk. De sfeer vind ik wel belangrijk en de sfeer die is wel heel goed neergezet. En wat ik net al zei, ik merkte niet dat het 9 verschillende auteurs zijn. Ja. We zijn allebei heel blij verrast met Willem, die als laatste een hoofdstuk moest schrijven. En die werd opgezadeld met rond dit hele verhaal af met een mooie ontknoping. En we hebben geapplaudiseerd. Ja, absoluut. Ja. Want wij hadden ook geen idee hoe het af zou lopen. Dat wisten we gewoon niet. We maken mensen nieuwsgierig. De kijker van Omroep Zeeuws-Vlaanderen wordt nieuwsgierig. Wanneer wordt het boek gepresenteerd? Ja. Wij houden een presentatie op zondagmiddag 2 uur 9 november in Casa Portiere in Weststraat 3 in Aardenburg. En de entree is €10 en dan krijg je het boekje en de consumptie. En natuurlijk een hele leuke, gezellige middag. En voor echtparen is het €15. Dan krijg je 1 boekje en ook voor 2 personen een consumptie. Dus 9 november, iedereen naar Aardenburg. Ja. Niet iedereen zal in Aardenburg komen, maar toch nieuwsgierig zijn naar het boekje. Is het mogelijk om het boekje achteraf nog? Ja, dat is zeker mogelijk. Mensen kunnen het best even naar mijn website gaan. Dat is jw@joycewouters.nl. En daar staat op nog iets informatie over die 9 november. En daar komt ook op te staan waar het boekje daarna te verkrijgen is. Dus 9 november, iedereen naar Aardenburg. Ja. Het boekje wordt dan gepresenteerd. Heel het collectief is aanwezig, neem ik aan. Ja. En dan krijg je het met de entreeprijs mee. Ja. En er zijn dan meer boekjes te krijgen, want ja, Sinterklaas komt eraan. Het is het ideale cadeau. Het is een prachtig geschenk. Dus ik denk dat het op heel wat verlanglijstjes moet komen te staan. Ja, zeker. Joyce, Johan, bedankt voor dit gesprek. Oké.